Goedenavond kijkers bij Scheldemondig, het praatprogramma van RTV Scheldemond. Te gast dominee van Houwelingen, dominee van Houweling, Aart. Laten we beginnen met uw leven. Wie is uw vader, wie is uw moeder? Tja, mijn vader en mijn moeder. Nou ja, mijn vader die heette Jacob van Houweling. Dat was een boer in Alblasserdwaard. Dus zeg maar in het gebied tussen Utrecht en Rotterdam. Hij had eigenlijk geen boer willen worden, maar er stond een bedrijf voor hem klaar. Toen is hij toch maar boer geworden. Hij had liever klassieke talen willen studeren of naar het conservatorium willen gaan. Toch boer geworden, maar een echte vergaderboer. Dat ging weer ten koste van het bedrijf en uiteindelijk heeft hij het bedrijf verkocht en is hij theologie gaan studeren. En is hij tegen zijn 60ste nog dominee geworden. Was een wat steile man, maar wel een behoorlijk steil eigenlijk. Niet zo soepel, maar wel een integere man. En ik heb toch wel veel van hem meegekregen, merk ik, nu ik ouder word. Zoals in het liedje Papa, ik lijk steeds meer op jou. Dat, ja, inderdaad. Dat merk ik nu. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Ja, maar u heeft uw eigen leven geleid en u bent dominee geworden. Wanneer heeft u besloten? Gaandeweg mijn studie. Dus ik ben op een gegeven moment ook theologie gaan studeren. Op dat moment niet omdat ik nu echt dominee wilde worden of zo. Maar ik was een beetje een gelukszoeker en tegelijkertijd wat een godszoeker. En zo ben ik in de theologie terechtgekomen. En ik was ook wel heel geïnteresseerd in de vraag, ja, wat is een kerk nu precies? Want ik had daar wel goede ervaringen mee opgedaan in mijn jeugd. Goed, dus gaandeweg mijn studie heb ik wel besloten om dominee te gaan worden. Wel heel schoorvoetend, want ik wist helemaal niet of ik daar wel geschikt voor was. Maar dat heeft de praktijk laten blijken, dat u geschikt bent. Nou, dat hoop ik dan maar. Maar op dat moment had ik daar grote twijfels over. Het waren de jaren waarin ook een dominee een bepaalde uitstraling had. En ja, ik had zelf niet zo die uitstraling, vond ik zelf. Maar goed, ik ben het dus wel geworden. En tot nu toe. En ik heb het eigenlijk altijd wel. Ik heb er heel veel motivatie in gevonden om het te kunnen en mogen doen. Hoe lang bent u dominee in Oostburg en waar heeft u daarvoor het vak uitgeoefend? Ja, ik ben nu ruim 7 jaar of 7,5 jaar in Oostburg. Oostburg-Zuidzande is het, want het is het werkgebied is Oostburg en Zuidzande. En dat gaat zich straks nog verbreden naar Katzand en Sluis en retranchement. Omdat de gemeente waar ik nu predikant van ben gaat fuseren met die andere gemeente die dat gebied van Sluis, retranchement en Katzand bestrijkt. Duidelijk. Daarvoor ben ik predikant dominee in Drenthe geweest, in een volstrekt ander gebied, met volstrekt andere mensen. In Schonebeek, heel misschien voor de ouderen nog bekend van de jaaknikkers. Oh ja. Schonebeek was het oliedorp van Nederland. En een heel ander dorp, heel andere mensen, heel andere structuur van het dorp. En daarvoor in Friesland, in de zogenaamde Friese wouden. En dat was weer een heel ander slag mensen. Ik wil dan even terug naar uw persoonlijke leven. We hebben een filmpje van uw huis. Zullen we daar even naar kijken? Is goed.
Vertel er maar wat over. Ja, het is eigenlijk een seniorenbungalowtje in Zuid-Zanden staat het. Ik zit hier dan op mijn werkkamer. Ik heb dat huisje eigenlijk kunnen kopen voor een relatief lage prijs. Eigenlijk alle Belgen zijn eraan voorbij gereden kennelijk. En ineens bleek ik het gewoon te kunnen kopen tot mijn stomme verbazing. Maar ik heb bij u op bezoek gezien dat er uitbreiding op komst is. Ja, inderdaad. Ja. Er is een stuk aangebouwd. Of althans, er stond een hele oude bouwvallige garage. En dat is nu een aanbouw geworden waar 2 vertrekken zijn. En 1 vertrek is voor mijn kinderen. Die kunnen daar logeren. En ja, ik heb inmiddels ook een paar kleinkinderen. Dus die hebben daar nu een logeeradres. Ik kon hen niet bij mezelf laten logeren. En ik ga binnen niet al te lange tijd trouwen. Dat is dan voor de 2e keer. Gefeliciteerd. Dankjewel. En mijn toekomstige vrouw, die krijgt dan een werkkamer. Die kan er niet permanent wonen omdat ze in Amsterdam werkt. Ja. Maar die zal er wel vaak zijn en die kan dan daar werken. Ik stel voor dat we het over de kerk gaan hebben. We hebben een filmpje van uw kerk. Zullen we daar eens naar kijken? Dat is goed. Vertel. Ja, de toren. Nou ja, je ziet dat het gebouw in de steigers staat. Er wordt heel veel voegwerk aan de voorkant verricht. Dit is de achteringang. Dit is de vooringang. Dit is het bijgebouw. Dat heet dan officieel het kerkcentrum. Aan de buitenkant onderhoud nodig heeft. Er zijn dus verschillende voegen waren er uitgevallen vanwege de vorst en vanwege de regen. En dus heel de voorgevel wordt op dit moment gerepareerd. Dus de voegen worden er allemaal uitgeslepen. Die of erin zitten, nog met de haksel eruit. En dan wordt er opnieuw helemaal gevoegd. Dus dan staat de kerk er aan de voorkant weer up-to-date bij. Dus er waren een paar platen, betonnen platen, die liggen er bovenop op het dak van de kerk. Die dreigden los te gaan. Dus die gaan we dus ook vastzetten. Dat kost nogal wat, dominee. Ja, nou ja, ik weet eigenlijk helemaal niks van de bedragen waar het om gaat. Maar het gaat inderdaad om enkele... Nou ja, wat ik wel weet is dat het om enkele tienduizenden euro's gaat. Ja. U heeft mij verteld dat de kerk meer is dan een kerkgebouw en een dienst. Vertelt u eens. Ja, nou ja, een kerk is... Het woord kerk, dat... betekent officieel wat van de Heer is. En dat betekent gewoon, het gaat om de gemeenschap van de mensen. Dat is een kerk. Dus een kerk is eigenlijk niet een gebouw. Dat is eigenlijk een misverstand. Als zou het om een gebouw gaan. Het gebouw is alleen maar de plek waar we samenkomen. Het is wel zo dat in vroeger tijden die plek heel belangrijk was. En die plek werd dan ook gezien als een heilige plek. En je ziet dat op heel veel plaatsen hier in West-Oost-Vlaanderen, dat de plek waar de kerk staat, dat is al eeuwenlang wordt al eeuwenlang als een soort van heilige plek gezien. Het is, hier in Oostburg is het zo, de plek waar de kerk staat was omstreeks het begin van de jaartelling was dat al een soort van... stond daar al een soort van tempel voor een Egyptische god. En die god die was dan door de Romeinen meegenomen. En hoe zit het met de samenwerking met anderen en de hulpverlening? Ja, er lopen allerlei lijnen tussen die verschillende kerken. De eerlijkheid gebiedt te zeggen dat veel kerken toch ook wel een beetje op zichzelf nog zijn, meer dan mij lief is. Ik zou het graag één grote beweging willen laten zijn, een hele veelkleurige beweging. Maar uiteindelijk is het toch ook wel zo dat mensen hun eigenheid
koesteren. Dat geldt in het algemeen wel voor mensen in deze streek. En dat zie je ook wel in de kerk terug. Mensen koesteren hun eigenheid. Dat betekent dat mensen verschillend zijn binnen de gemeente van de kerk. Heel erg verschillend, ja. We hebben echt heel in die kerk waar ik dominee van ben, zijn heel verschillende stromingen. Van wat vroeger licht heette tot wat zwaar heette. Maken Afrikanen deel van uit. Ze komen overal uit het land vandaan, dus het is echt wel een club van heel verschillende mensen. Die ook wel verschillend geloven. Hoe is de samenwerking met de katholieken in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, dat is een beetje een moeilijk punt op dit moment. Plaatselijk willen mensen wel graag samengaan, maar van de hogerhand is er in de katholieke kerk een beetje een rem op de samenwerking gezet. En ja, persoonlijk vind ik dat gewoon jammer. Maar er zijn heel veel Rooms-Katholieke, ik noem maar even broeders en zusters, met wie we het gewoon heel goed kunnen vinden. Gelukkig. Laten we naar binnen gaan. We hebben daar een filmpje van en u kunt daar wat toelichting op geven. Laten we eens kijken. Ja, nou ja, dit is de kerkzaal. Die is een paar jaar geleden helemaal gerenoveerd. Dit is het, dit is zeg maar het altaar. Het gaat nu even heel snel. We komen erop terug. Akkoord. Dit is, dat noemen we het klaagmuurtje. Misschien weet je dat in jongen. Ja, we komen dit hou ik niet bij, hoor. We komen erop terug. Dit is een kunstwerk van Johnny Berends. Dit zijn dopelingen. Die staan op een zogenaamde dooprol. Hier word ik gevraagd een soort van zegen te geven. Ik spreek die niet uit, maar ik geef het gebaar. Aan het eind van de dienst geven we elkaar dan altijd de zegen mee. En daar hoort dit gebaar bij. Even terug naar de klaagmuur en nog wat andere liturgische elementen. Er kunnen briefjes ingestoken worden. Ja, nou ja, dat is naar het voorbeeld van Jeruzalem. Daar heb je ook een klaagmuur. En wie daar ook komt vanuit de wereld, die stopt daar vaak een briefje in. En dat briefje, dat is dan een vorm van een gebed. Die stopt die muur tussen het cement van die stopt die briefjes tussen het cement van de klaagmuur. Nou ja, dat idee hebben we een beetje afgekeken vanuit Jeruzalem. En wij hebben op een gegeven moment ook zoiets gemaakt. Maar wij noemen het bewust geen klaagmuur, maar een klaagmuurtje. Om aan te geven dat het wel iets heel anders is. En wat gebeurt er met die briefjes? Die briefjes die blijven daarin zitten. En op een gegeven moment, ja, dan worden ze er een keer uitgehaald. En die briefjes, dat zijn dan, ja, daar staat een heel kort gebed op. Ja. Dan zagen we een kunstwerk met stenen. Waar is dat symbolisch voor? Ja, dat is wat ik net zei, dat is een kunstwerk van Johnny Berends, wel bekend hier in de regio. Die stenen, die staan eigenlijk voor de gemeenteleden die samen met elkaar een gebouw vormen. Het gebouw van de gemeente. Aha. En we zagen onder het orgel een rij tekens staan. Wat is dat? Ja, daar zie je de Griekse letters die samen het woord ichthus vormen. Ichthus betekent vis. En een vis was het eerste symbool van de vervolgde christenen in Rome. Ichthus bestaat uit een aantal letters. En die letters, dat zijn de beginletters van een hele oude geloofsuitspraak. Die luidt: Jezus Christus, de Zoon van God, is de redder van de wereld. Dan hadden we een herkenbaar voor iedereen liturgisch element, de kaars. Wat is de betekenis van de kaars? Ja, de kaars, dat is de zogenaamde paaskaars. Die wordt op
Pasen altijd aangestoken. Waarom dan? Nou, op Pasen vieren we dat het licht, en het licht staat dan voor het leven, de liefde van God, die het leven draagt, dat die overwint. En dat die zelfs de dood overwint. En daar moet je heel sterk voor kunnen geloven, maar in de kerk willen we dat geloof aanhouden. Dat de liefde van God de dood overwint. En dat je daardoor ook gedragen wordt door die liefde van God in je leven. Ik wil er geen geheim van maken dat ik u al meer dan 1,5 jaar ken en u heeft mij gedoopt en belijdenis afgenomen. Ja. Ik vraag het in het algemeen. Christen zijn, wat betekent dat eigenlijk? Waarom heten we christen? En wat betekent de doop en belijdenis? Ja, je stelt in een snel tempo enorm veel diepe vragen, Frits. Ik zal proberen er heel kort op te antwoorden. Het zijn allemaal vragen waar meters boeken over geschreven zijn. Hè? Maar wat is een christen? Een christen is iemand, heel kort door de bocht geformuleerd, die zich gewoon toevertrouwt aan Jezus en hem probeert te volgen in zijn leven. Dus vernoemd naar Jezus Christus. Ja, naar Jezus Christus, ja. Dus Jezus is dan de naam en Christus is een titel van Jezus. Ja. En de doop en belijdenis? Ja, doop is, wanneer je wordt gedoopt, wil dat zeggen dat je eigenlijk je oude leven achter je laat. En dat je een nieuw leven mag beginnen. Je mag een nieuw leven beginnen en die doop is daarvan een teken. Je gaat bij de doop, het idee is, het symbool is, je gaat kopje onder en je komt als een nieuw mens weer boven water. Ten slotte de belijdenis. De belijdenis is dat je ja zegt tegen je doop en daarmee tegen God. Oké. En tegen Jezus. Ben ik nog liturgische elementen uit de kerk vergeten? Ja, De Bijbel misschien? De Bijbel. Wat betekent de Bijbel op dit moment voor christenen? Ja, dat kan ik niet persoonlijk voor alle christenen invullen. Dat is waar. Ook veel christenen die zullen er misschien helemaal niet zoveel mee doen. En hem ook niet zoveel open slaan. Maar ja, het is een boek wat zich in de loop van vele eeuwen heeft gevormd. En waarin allerlei ervaringen zijn opgetekend die mensen met God hebben opgedaan. De Bijbel bestaat uit eigenlijk heel veel verschillende boeken. Het is eigenlijk een verzameling boeken. Heel verschillende boeken ook. Boeken met wijsheid, boeken met min of meer historische verslagen. Boeken met liederen staan erin. Er valt echt heel veel in te ontdekken. Maar het zijn allemaal boeken van mensen die geraakt zijn door God. Mag ik zeggen dat in de Bijbel staat dat God de aarde heeft geschapen? Mag ik zeggen dat ik geloof dat God de hemel en de aarde, maar het hele heelal heeft geschapen? Ja, van mij mag je dat zeggen, Frits. Dit is iets wat mijn voorstellingsvermogen persoonlijk te boven gaat. Dat er een heelal is geschapen en er schijnt nu weer een of andere theorie te zijn over een heel zwart gat. Een heel zwaar gat ergens midden in het heelal. Dit gaat mijn bevattingsvermogen te boven. Voor mij is het genoeg om te weten dat hij de aarde heeft geschapen. Dat is een eerlijk antwoord. Ik stel voor dat we naar de dienst gaan. En daar hebben we ook een iets langer filmpje van. Okay. Met geluid. Dus dan praten we er niet doorheen. Daar hou ik maar. Nee, goed. Als jij dat zegt, Frits. Dankjewel, Aart.
Voorganger in de dienst vanmorgen is dominee Aart van Houweling en Willy Kampheus begeleidt ons op de accordeon. Genade, genade zij u, zij jullie en vrede. Van God, de Vader en van Jezus Christus onze Heer. In de gemeenschap en door de kracht van de Heilige Geest. En we bemoedigen elkaar in samenspraak en spreken uit. Onze hulp is in de naam van de Heer. Altijd blijft hij trouw. Yechogusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri. Geliefde gemeente van Christus. In de eerste 2 lezingen, die uit het boek van de Rechters en die uit het Evangelie volgens Lucas. In die eerste 2 lezingen komen in beide gevallen een man naar voren. Mannen in dit geval, en zij verlenen zorg. Ja, dat was heel veel. Misschien kunt u naar aanleiding van de dienst wat vertellen, want het is al bijzonder dat het op een locatie is en niet in de kerk. Ja, nou ja, 1 keer per jaar houden we een zogenaamde dienst op locatie. Ja, de ene keer zitten we op een camping en dan zitten we weer bij een boerenbedrijf en dan zitten we weer bij een transportbedrijf en nu zaten we in het ziekenhuis. Het idee is om op een locatie samen te komen en dan te kijken welke vragen daar op ons als kerkelijke gemeenschap afkomen. En daar willen we dan op proberen te reageren. Afgelopen zondag ging het over de zorg. Dus in brede zin? In brede zin, ja. Wat speelt er eigenlijk allemaal in de zorg op dit moment? En hebben we daar nou eigenlijk als kerk ook iets op te zeggen of iets bij op te merken? Nou ja, daar ging het om. Er was deze keer was er een klein koortje van Afrikanen bij. Dat was eigenlijk min of meer toevallig dat die nu net in deze dienst wat zongen. Maar ik waardeerde het heel erg dat ze dat wilden doen. Nou ja, waarom houden we die dienst op locatie? Daarmee willen we eigenlijk ook aangeven dat we als kerk gewoon in de samenleving willen staan en bereikbaar willen zijn. En dat wil niet zeggen dat door iedereen wordt opgepikt, maar we willen in ieder geval daarmee iets uitdrukken. Ja. Ik heb nog 3 vragen. Ja. Zou u een stukje willen voorlezen uit de Bijbel? Eventjes de leesbril erbij pakken. Dat mag. Maar ja, het lijkt net of ik een heel stuk ga lezen. Dat ga ik niet doen. Ik wil eigenlijk maar... Ik wist dat deze vraag zou komen, dus ik heb van tevoren er even over nagedacht. Wat wil ik dan precies lezen? Nou, dat wordt niet een heel lang verhaal. Het is eigenlijk maar 1 zin. En dat is een zin uit het boek van de Psalmen. De Psalmen zijn... dat is een boek met allerlei gebeden en met liederen. En dit is een lied... dit is Psalm 1, dit is een stukje uit Psalm 31. Psalm 31 is een lied van iemand die voelt zich heel erg in een benarde situatie zitten, in een benauwde situatie. Zoals veel mensen in de samenleving. Zoals veel mensen in de samenleving. Het is iemand die zich niet gekend en gezien voelt en denkt van ook dat mensen het op hem gemunt hebben. En die zegt dan, en dat is de ene regel die ik lees, die zegt dan in die psalm, en dat zegt hij eigenlijk tegen God, in uw hand leg ik mijn leven. Dus in uw hand leg ik mijn leven. Heer trouwe God, u verlost mij. Dus in uw hand leg ik mijn leven. Heer trouwe God, u verlost mij. Het is een zin die voor mij wel grote betekenis heeft, omdat, ik ben zelf
ik heb zelf een jaar of 15 geleden, was een hele moeilijke fase in mijn leven. En ja, toen heb ik heel veel eraan gehad wanneer ik 's nachts niet kon slapen. Dat ik deze zin dan steeds maar bleef herhalen. In uw hand leg ik mijn leven. Mantra. Als een soort mantra, ja. Ja, dat was een soort mantra. En daardoor vond ik dan uiteindelijk toch weer steeds de slaap. Dat het een mantra was, maar het was wel een mantra waarin ik ook mijn geloof kon leggen. Waarin ik mijn geloof dan weer kon vinden. Ook als ik er heel erg aan twijfelde. Maar door steeds maar die zin te herhalen, vond ik dat geloof weer. Dat mijn leven in Gods hand is. Ja. Mijn tweede vraag ben ik even kwijt. Oh ja, natuurlijk. Wat betekent bidden voor een christen? En zou u met ons, met de kijkers, een gebedje willen doen? Ja, maar willen de kijkers dat? Er zit een knop op de tv. Ja. Ik zou het wel willen dat u een gebedje doet, want u kan dat heel goed. Nou, dat weet ik niet. Maar als de kijkers inderdaad de vrijheid hebben... Want kijk, om de knop even op zacht te zetten, dan vind ik dat prima. Ja. Want als je mee bidt, kijk, dan is het ook belangrijk dat je mee kunt maken wat er gebeden wordt. Dus ik wil... maar dan hou ik het heel kort, Frits. Ja. Want ik heb me hier ook niet op voorbereid. En, Ja. Ik vouw dan mijn handen en dat wil zeggen dat ik mijn handen... Dat is een heel oud symbool waarmee je uitdrukt dat je jouw handen eigenlijk... dat je je leven daarmee ook geeft aan degene tot wie je bidt. En dat je vertrouwen, je legt je handen in zijn handen. Dus je geeft je vertrouwen aan hem, dus aan God, aan de eeuwige, de levende in dit geval. Ja. Maar ik zal proberen heel kort iets te verwoorden. Moeten de ogen dicht als we bidden? Dat mag je zelf weten, Frits. Het is wel gebruik, maar er is ook een boekje over het gebed dat heet bidden met open ogen. Met andere woorden, van je moet eerst goed om je heen kijken voordat je gaat bidden. Ja. En ook als je bidt, dan mag je je ogen gewoon ook open houden om te kijken wat er gebeurt. Maar Ja. goed, ik doe ze zelf nu wel even dicht. Ja. Ja. Trouwe God, wilt u met deze regio zijn, met alles wat erin speelt, met alles waar mensen tegenaan lopen, met alles waar ze het moeilijk mee hebben. Wilt u het zo laten zijn dat er een mooie samenleving ontstaat. En we dragen allen op die het op dit moment moeilijk hebben. En met twijfels leven. En misschien ook niet meer weten hoe lang ze nog leven. Wilt u hen kracht en moed geven om de toekomst tegemoet te gaan. En te doen wat ze moeten doen. In Jezus' naam, amen. Amen. We hebben nog tijd, maar als we klaar zijn, zijn we klaar. Dus dat laat ik ook een beetje aan jou, Aart. Wat hebben we nog niet besproken wat je toch graag zou willen vertellen? Nou ja, we hebben gewoon eigenlijk ontzettend veel besproken. Nou, misschien is het gewoon goed om even te zeggen dat ik eigenlijk wel geïmponeerd ben door wat hier gebeurt. Mm-hmm. Door hoeveel mensen hier rondlopen, hoe professioneel jullie werken. En ja, ik vind dat hier ook echt een prettige sfeer hangt. Een betrokken sfeer. En
voordat we begonnen kwam ik de redacteur tegen. Ja. Ja, u heeft nu de stropdas afgedaan. Ik ken u van de stropdas. Maar ja, ik denk dat er gewoon iets moois is gegroeid. En dat wou ik toch wel zeggen. Ja, want ja, dat is... Nou ja, ik ben daar wel door geïmponeerd. Dank u wel. Mijn laatste vraag. Zou u ons de zegen willen geven en wat betekent dat? Nou, of kan dat niet? U hebt die bevoegdheid als dominee, toch? Ik heb die bevoegdheid. Ik twijfel nu, Frits, dat zal ik eerlijk zeggen, want ik denk dat ik daar mensen mee ga overvallen. En wanneer je de zegen krijgt, dan is het belangrijk dat je daar op dat moment voor openstaan. En ik denk dat we op dit moment een te grote overval plegen. Iedere zondag wordt de zegen in de kerk gegeven. Ja. Ik zou graag de zegen willen geven, maar het is trouwens een gebed om zegen. Hè. Kijk, een pastoor die geeft de zegen. Ik bid eigenlijk alleen maar om de zegen aan het eind van de dienst. En ik doe daar wel zo bij. Maar het is eigenlijk niet meer dan een gebed. En we hebben zojuist al een gebed uitgesproken. Ja. Ja. Dus ik zou het eigenlijk bij dat gebed willen laten, als je het goed vindt. Ik dank je... Sorry? Nee, ik heb niks meer te zeggen, maar jij nog wel? Nee, ik ben ook uitgepraat en u heeft ongelooflijk veel verteld en toegelicht. Daarvoor mijn hartelijke dank. Ik hoop dat de kijkers er ook van genoten hebben. En wie weet zien we elkaar weer. En ik wens u een heel prettige trouwerij en huwelijk. Dat heeft u mijn inziens zeker verdiend. Dankjewel, Frits. Amen. En dank je... Amen. Ja, oké. Goed, nou bedankt. Ja, bedankt voor de gelegenheid. Jullie allemaal.